Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties. Dag dames en heren, welkom bij een nieuwe aflevering van Thuis in Limburg. Het zomerse programma van TV Limburg, nog altijd vanaf de Weerterbergen in Weert. En ja, de Tour de France is begonnen en dus in deze uitzending veel aandacht voor wielrennen. Dat doen we zo meteen met Jan Kregels. Voor wie het niet meer weet, Olympisch goud in Mexico 1968. Hij schuift dadelijk hier aan tafel aan. We hebben muziek van helemaal Hollands en we beginnen hier aan tafel met iemand die besmet is met het virus. Martin Eurlings, burgemeester van Valkenburg, besmet met het wielervirus, hè? Ja, absoluut. Als je in Zuid-Limburg woont, en meer specifiek in Valkenburg, je bent er geboren en getogen, ja, dan zit wielrennen in je genen. Ja, en vanaf hoe oud was u toen u voor de eerste keer langs de koers stond? Ja, maar ik kan me nog goed herinneren, zo'n klein manneke. En dan lagen wij, of de opa en oma, die woonden langs het parcours van het NK, Nederlands kampioenschap. En daar gingen we altijd naartoe. Dus ik heb heel wat Nederlandse kampioenschappen bijna met de moedermelk meegekregen. Ja, en dan komt dat virus, dat sluipt gewoon binnen. Want dat is toch iets dat je ervaart en dat draag je ook weer op je kinderen en op je kleinkinderen hoop ik ook over. Ja, want Camille is ook besmet dan met het virus, begrijp ik? Ja, absoluut. Want toen Camille zo'n klein jochie was en we gingen op Frankrijk naar de campings toe, dan was het altijd zo tegen 4 uur, zo even kijken, kan het nou even, heeft moeder wel goede zin, kan het met die andere kinderen? En dan dan gingen we een cafeetje zoeken waar die televisie op stond. En ja, dat was gewoon geweldig om daar die aankomst te zien. En ik weet nu nog, toen Camille Stefan Rooks heel wat jaren later tegenkwam, toen had hij het nog over dat topjaar van Stefan Rooks in de Alpen. Die reed toen formidabel. Dus dat kom je nooit meer kwijt, die indruk. En wie is uw grote favoriet? Voor wie heeft u staan juichen en supporteren? Ja, ik vond toen Stefan Rooks werkelijk fantastisch. Maar ja, als klein kind was je natuurlijk ook al als jeugdige aan de radio gekluisterd. Met Fred de Bruyne, vaak ook via de Belgische radio en televisie. Om te horen hoe, en de Nederlandse radio ook, hoe het met Wout Wachmans ging. Ja. En Wim van Est, en Jan Nolte, en Jaap Kerst en al die mensen. Ja, en Jan Kregels, ja natuurlijk. Maar Jan die was veel dichterbij, hè? Maar dat was de Tour de France. En dan ging het altijd Wout Wachmans. Dat was altijd op een banddikte was het weer. En dan was het weer tweede. Dus ik moet je zeggen dat ik daarna voor Jan Jansen, die een paar keer in de Tour met een sprintoverwinning won. Ja, dat was natuurlijk mijn grote held. En ik kan me nu nog herinneren dat Roger Hasse-Forder, die woont ergens in de Vogezen. Want ik kwam er nog een keer met de caravan langs. En er stond daar zo'n grote fiets boven het terras. En die won in 1 Tour. Won die 4 keer. En ik gaf iedere dag aan dat hij zou winnen. Dus ik had het toen 4 keer goed. Je heeft er kijk op. Ja. Beschrijf dat wielervirus eens even. Wat maakt wielrennen nou zoveel mooier dan een willekeurige andere sport? Ja, maar ik vind wielrennen een fantastische sport. Als je nou kijkt, ook naar de Amstel Gold Race. Wie dan ook wint. Je ziet, daar is een verbroedering. Daar is geen agressie. Daar spelen zich geen gekke toestanden af. De wielrenners zijn het normaal gebleven ten opzichte van zijn normaal gebleven, maar de supporters ook. Het is net of het één grote familie is. En als wij wat tourversies hebben, en daar doen wat oud-wielrenners mee, of je praat met hun nu ook met Jan Jansen en al die mensen en Henny Kuiper. En, ja, het is alsof het de beste bekenden van je zijn. Ja. En ook dat weerzien telkens weer van hoi en hoe gaat het? Ja, dat is gewoon fantastisch. Ik denk dat één sport dat een beetje ook heeft, dat is die dartsport. Dat is ook één grote familie waar die dartkoningen met zo'n kindjes en heel de ouders op de foto's gaan enzovoort. We are family. Wij bedrijven die sport. Die sport is van ons. En dat is het gevoel wat het wielrennen nog altijd met zich brengt. Fantastisch gewoon. Dan mag u burgemeester zijn van de enige wielergemeente van Nederland. Dat zo mogen we het toch wel enigszins chauvinistisch zeggen. Hoe is dat om in uw eigen dorp, dat op de eerste plaats, en dan vervolgens eens een keer straks met het WK, de burgemeester te mogen zijn? Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Omdat, zoals gezegd, Valkenburg nu voor de 5e keer de finishplaats in ieder geval is. Dat is een unicum, hè? Van het wereldkampioenschap wielrennen. En dat is geen enkele plek op de wereld die dat kan zeggen. Dus 38 met Marcel Kind en u kent de winnaars nog?
Ja, wacht eens even. Ja, ik ken ze allemaal. Normaal ratel ik ze achter elkaar. Ik heb ze hier niet staan. 38, 48, 79, maar 98. Briek Schotten in 48. Jan Raas natuurlijk in 79. Ja, dat was een happening. Ja. Met, en in 98 met... was het 79 en 98 met Oscar Kamenzient. Ja. Ja, en in 2012... Ja, dat hebben we al geregeld, maar het zal niet zo flauw zijn om het nu al te vertellen. Ik laat u graag in spanning. Maar Robbie Ruig, dat is voor u dan... Ja, maar ik vind het al zo fantastisch als Robbie Ruig mee zou mogen doen. En Wout Poels en Roy Curvers en Tom Dumoulin. Dat geeft toch dat gevoel dat wij ook als provincie een wielerprovincie zijn. En je ziet dat het contact met de sport, dat loopt via mensen. Mensen die het vuur, ja, dat zijn idolen, dat zijn... degenen die ook anderen inspireren om de fiets te pakken. Ook die hele breedte sport. Als je geen toppers hebt, als je geen kampioenen hebt. Ik weet dat nog vroeger, dan keek je eerst of naar de radio, naar het verslag van de toeretappen. En dan pak je je fietsje en dan voel je je toch een klein beetje rennen. En ik zal je zeggen, het ging dan ook nog harder ook. En als de tour was afgelopen, ja, dan zakte dat ook wel weer een klein beetje weg. En u was dan Steven Rooks of wie was u dan? Ja, Stefan Rooks, maar vooral de hele Nederlandse ploeg natuurlijk. Het was geweldig. Maar die deed u dan na, zo moet ik het dan een beetje zien. Maar Stefan Rooks was natuurlijk... Wij waren nooit zo geweldig in de Alpen en in de bergen. Ja, Peter Winnen natuurlijk ook op een fantastische manier. Maar Stefan Rooks deed dat jaar zo grandioos. Nou, dan zaten we iedere dag op het puntje van de stoel te kijken. Ja. Dat is de mooie kant, de charme van de sport. De andere kant is ook vaak dat men roept van... ja, het is allemaal een dure hobby en moet het allemaal wel... en levert het wel wat op voor de regio. U als burgemeester zult ongetwijfeld ervan overtuigd zijn... dat het heel goed is voor Zuid-Limburg. Nou, als u nu al ziet hoeveel wielertoeristen Valkenburg ieder jaar bezoeken... Hoeveel zijn dat ongeveer? Ja, dat zijn er zeker 300.000. Ik durf geen getallen noemen, maar er was toen al gezegd... bij het vorige WK heeft men ingeschat dat het herhalingseffect... of het terugkomen van mensen die speciaal komen fietsen... in de regio en in Valkenburg... want de regio is natuurlijk Zuid-Limburg... en Valkenburg is daar het kloppend wielerhart van... en die koon is de Kouberg... dat dan mensen terugkomen om te fietsen... En je ziet ook de Amstel Gold Experience nu 365 dagen per jaar. Kun je alleen of in groepen het circuit van de Amstel Gold Race. Dus het zijn honderdduizenden mensen die zorgen voor een enorme economische impuls in onze regio. En anders moeten we dat prachtige heuvelland, dat 5-sterrenlandschap. Ja, dat is zo mooi, zo liefelijk. Zo geweldig om te wandelen en te fietsen, zouden we het vol moeten zetten met industrieterreinen. Nou, dan weet ik liever waar ik mijn hart maar dat is een beetje discussie van Olympische Spelen, kosten een hoop geld. Moeten we dat wel willen in 2028? Maar WK wielrennen is ook discussie over het we geld. hebben laten calculeren, wat brengt dit de regio op? Valkenburg investeert er 350.000 in. Het effect voor Zuid-Limburg heeft men ingeschat op 42 miljoen return. Met andere woorden... Op zijn Limburgs, in Valkenburg zeggen we, het is met een echt nog een schinkscheten. Het is een spierentje uitwerpen om een kanjer te vangen. En als je niet investeert in dit leven, dat geldt voor een regio, dat geldt voor een stad, dat geldt voor een bedrijf. Dan weet je één ding zeker, dan is het einde nabij. Maar dan is het niet het einde in positieve zin. Ja. Deze week bent u aan de buis gekluisterd om alles te volgen wat er rondom de Tour op televisie komt? Of, Absoluut, iedere dag. Ja? En woensdag ga ik 2 weken met mijn vrouw naar de Dolomieten. Daar hebben we een leuk stekje aan het water, aan het meer van Iseo, helemaal aan de bovenkant. Maar als je om je heen kijkt, dat zijn alleen maar van die punten en die bergen enzovoorts. Dus iedere ochtend, 6:30, 6:30, ja, dan moeten we toch eventjes... En hoeveel kilometer staan dan op de teller op het einde van de dag? Ja, dat hangt er vanaf. Als je een rondje rond het meer gaat fietsen, zit je zoiets 75 kilometer. Maar ja, als je de bergen ingaat, moet ik zeggen, als ik 40, 50 op de teller heb... Dat is een mooie geweest. En ik ben dan op 2000 plus, dan kijk ik of ik ergens kan zitten, een lekker kopje koffie kan drinken. Soms ook iets anders als het weer mooi is. En dan gaan we met een geweldig gevoel van... Net of je vleugeltjes hebt, van je bent weer boven gekomen. Maar die blik ook. Als je bovenop een berg bent, dat schitterende uitzicht. Het is net of je de hemel raakt, of het heelal raakt, de eeuwigheid raakt. Jan zal het dadelijk ook wel vertellen. Dat is zo'n mooie beleving, zo verstild. Daar hoor je ook de insecten komen naar je toe. Je hoort de koeien met die bellen lopen.
Je ziet er allerlei vreemde dieren erop. En af en toe zie je een mens met een auto of wat dan ook. Nou, dat is zo'n verstilde beleving. Fantastisch. Als je dat 1 keer hebt meegemaakt, dan ben je voor eeuwig verslaafd. Dan moeten we die koeien straks ook op de Kouberg zetten in september. Ja, dat zou, die koeien lopen hier rond, maar dat is in de bergen natuurlijk met dat klokgelui. Hoe gaat u straks het WK beleven? Want u was erbij bij het vorige WK. Ja, 79, 98. Ja, 79 was ik gedeputeerde. Of 79, nee, toen was ik niet gedeputeerde. In 98 was ik gedeputeerde. In 79 was ik überhaupt niet in de politiek. Toen kon ik me nog überhaupt niet voorstellen als me iemand zou zeggen, ga je de politiek in? Dan dacht ik, gaf ik hem een advies wat niet zo gezellig was, van wat zeg je me nu? Maar vanaf 82 ben ik in de politiek. Maar toen won Jan Raas, wat ik zei, met Di Turo, toen in de finale. Heel grotesk, heel spannend. Maar in dat weekend was het in Valkenburg, die zaterdag, zo druk en zo gezellig en zoveel zeeuwen. Nou, die beelden, die kom je gewoon niet kwijt. En niet 1 ding van agressie. Niet 1 vechtpartij. Het was gewoon 1 groot feest. En 1 ding, als ik een wens mag doen, dat moet het in 2012 van 15 tot en met 23 september gewoon ook weer worden. Wij staan voor het oog van de wereld. 35 verschillende tv-stations. 400.000 kijkers. En dat moet een reclame zijn voor onze regio. Een regio waar het kan en waar het gebeurt. En waar de top van evenementen gewoon aanwezig is. En de wielersport ook. Nu dus de 5e keer het WK. Hoe kan het dat Valkenburg dit evenement nu al voor de 5e keer kan krijgen? Is dat een kwestie van het parcours of is dat meer een kwestie van de goede banden die er zijn met de wielerbonden bijvoorbeeld? Ja, kijk, ik denk dat het van alles wat is. Valkenburg heeft natuurlijk in de wielerwereld een naam. In 38 een WK. In 48 een WK. Toen 79. Ja, en natuurlijk moet er gelobbyd worden en er moet geld op tafel komen. Dus het wordt steeds spannender of je dat nog een keertje naar deze regio kunt toehalen. Want ik moet u zeggen, ik denk dat we daar een hele lange tijd op zullen moeten gaan wachten. Want je ziet ook die wereldsportbonden, er is ook in China, er is ook in Zuid-Amerika. Men heeft de neiging om hun sport uit te breiden, zal ik zeggen, over de hele wereld. En het is ook business, dat mogen we ook best met elkaar onderkennen. Ja. Maar je wilt ook nog een klein beetje vakantie, want ik kan me voorstellen dat tussen de drukte en de hectiek van de politiek het ook wel lekker is om eens een paar weken even niks te doen. Ja, maar lekker niks doen. En ik kan niet niks doen, moet ik zeggen. Als ik op een stoel zit, word ik nerveus, dus ik moet altijd wat doen. En ik zeg tegen de mensen ook, pak toch een fiets of ga wat lopen of hetzelfde wat. Maar 14 dagen gewoon maar zitten. Dat is niks voor u. Sommigen worden daartoe veroordeeld. Dat moet je niet willen. Nee, dat is waar. U volgt neem ik aan ook de landelijke en de provinciale politiek nog altijd flink op de voet. In beide provinciehuizen en in Den Haag, daar is natuurlijk aardig wat gebeurd de afgelopen tijd. Ja. Hoe kijkt u terug op die hele periode? Ja, het is een periode die we heel snel moeten afsluiten. Want er is heel wat werk aan de winkel. En het wordt ook tijd dat we het doemdenken en het negativisme inruilen voor een beetje een houding wat fietsers hebben. Kom jongens, we stropen de mouwen op. We hebben heel veel kwaliteiten. We hebben zoveel kansen. Maar kansen komen niet vanzelf. Die moet je benutten. Kijk naar het Spaanse elftal gisteravond. Waar je als 1 team, niet als 11 losse voetballers, maar als 1 team laat zien hoe je scoort en hoe je kampioen wordt. En dan mogen wij... Ja, het is topsport. Politiek is ook topsport. Nou, ik wilde zeggen te vergelijken met wielrennen. Ik bedoel, je fietst in een team, maar toch ook alleen. En dat is vaak een spanningsveld natuurlijk. Ja. Maar kijk, politiek is er natuurlijk voor de belangen van het land. En ook om de mensen uit te dagen, mee te nemen in een verhaal. Want luister, als het een beetje slechter gaat, natuurlijk, dat vinden wij met z'n allen niet leuk. Maar het geeft ook weer uitdagingen, het geeft ook weer kansen. Want als je naar de geschiedenis kijkt, dan is echte vooruitgang op die momenten dat er een crisis is. Als het goed is, verandert er niets. Dan gaat iedereen maar op zijn oude manier verder. Het is een spannende tijd. Zie er ook een uitdaging in, zie er kansen in. En als wij de jeugd willen boeien, en dat is toch belangrijk, ook werknemers hier naartoe willen halen, bedrijven, dan moeten wij met een positieve esprit hier bezig zijn.
En niet elkaar het graf inpraten, alleen maar zurigheid zijn. Want het heeft geen enkele zin. In het graf kom je vanzelf terecht. Dus ik zou zeggen, dat hoef je niet voor te klagen. Dus doe andere dingen. Ja. Je leeft maar 1 keer, maak er wat van. Voor jezelf, voor je stad, voor je bedrijf, voor je gezin, waar dan ook. Ja, landelijk was er de afgelopen tijd ook weer de roep om Camille natuurlijk. Hoe heeft u dat als vader van beleefd? Ja, dat is natuurlijk dubbel. Kijk, het is leuk dat ze hem missen, dat is 1 kant. Maar ja, van de andere kant heb je om redenen gekozen voor een nieuwe uitdaging, een nieuw beroep. Laten we het zo formuleren. En dan kun je toch niet na 2 jaar weer zeggen, ja wacht even, nu moet ik weer terug. Ja, dat zou een zwabberkontje zijn van de bovenste plank. Dat heeft hij in ieder geval van thuis niet meegekregen. Ja. Dus u ziet hem ook niet terugkomen binnenkort als minister of iets? Nee, maar je moet niks uitsluiten. Maar ik vind wel, als je tekent voor een bedrijf, dan moet je eerst daar hebben laten zien dat je een wezenlijke bijdrage hebt geleverd aan de toekomst van dat bedrijf. En dan ontstaat de ruimte om wat anders te doen. En niet eerder. Okay. Nou, laten we het politiek even zitten. De laatste vraag gaat over wielrennen. Wie gaat straks winnen op de Kouwberg? Wie wordt er wereldkampioen dit jaar in Valkenburg? Ja, als je toch nog kijkt gisteren ook naar die rit, die eerste rit, maar ook zaterdag naar het tijdrijden. Daar zijn zoveel goede kandidaten. Absolute toppers. Ik zei nog toen ik hier naartoe reed, ik kan me nog herinneren dat in de Nederlands-Luxemburgse ploeg Charlie Gaulle een keer de Tour won. En er was een bergetappes, Frederik Bahamontes, dat was dan een van zijn... Dat is al wat langer geleden, hè? Ja, nee. Maar die kwam op een, Charlie Gaulle, die Luxemburger, die kwam op een berg boven, helemaal alleen. Die ging rustig onder de douche staan. En die kwam na 52 minuten terug. En dan zag hij de rest de berg opkomen. Kijk, dat is in deze tijd absoluut niet meer aan de orde. De verschillen zijn zo klein, zelfs in de zwaarste etappes. Dus er zijn kanshebbers genoeg. Maar ik hoop natuurlijk dat wij ook vanuit het regionale sentiment, dat onze jongens het goed doen. Maar ik wil daar niemand noemen. Ik wil er geen druk op leggen. Ik ben alleen maar een hele stille supporter en ik hoop dat het heel goed gaat. Nou, mag ik u heel veel plezier alvast op voorhand wensen. Die hele week dus, het WK wielrennen onder andere in Valkenburg. Dank voor uw komst naar deze studio. Op een park waar u trouwens heel lang geleden al eens een keer geweest bent. Ja, dat was vroeger nog het Centerparks hier. En dus wat Camille nog was Baby Plus. Hij was nog in de Luier. En dan zijn we hier geweest en dan zag nog dat babybadje en die walrus met die snoet. Met zo'n grijsblauwe snoet en allemaal die gaatjes en dan spoot dan dat water uit. En er was ook een loket en dan kreeg je lekkere frietjes met satésaus en wat mayonaise. Als ik eraan denk, leg ik me nu nog de vingers af. Nou, dan laten we meteen verder gaan, want u kunt namelijk een verblijf hier op het park ook winnen. De prijsvraag van vandaag is eigenlijk heel simpel, namelijk waar vindt het WK wielrennen 2012 plaats? Nou, we hebben het vaak genoeg gezegd de afgelopen 12 minuten. Weet u het antwoord, stuur dan even naar redactie@tvl.nl en misschien kunt u uw kind net zo'n jeugd geven als Martin Eurlichs met Camille opgroeien hier een keer op zijn vakantiepark. E-mailadres is redactie@tvl.nl. Dankjewel meneer Eurlings. Graag gedaan. Wij gaan verder met muziek. Het is tijd voor het eerste optreden van de band Helemaal Hollands. Auf der Welt. Du bist alles, was ich will. Yeah. Du allein kannst mich verstehen. Du darfst nie mehr von mir gehen. Du kannst nicht immer sitzen sein,
mir. Schön ist es auf der Welt zu sein, wenn die Sonne scheint so groß und klein. Du kannst atmen, du kannst sehen, ich und alle Freunde und alles sehen. Schön ist es auf der Welt zu sein, sagt die Biene zu dem Stachelschwein. Du und ich, wir stimmen ein. Schön ist es auf der Welt zu sein. Okay, das ist eine Hey, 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 hey. Ich bin wie du, wir sind wie Sand und Meer. Und darum brauch ich dich so sehr. Ich bin wie du, wir sind wie Tag und Nacht, füreinander immer nur da, immer nur da. Ja, dat was helemaal Holland. Zometeen treden ze nog een keer voor ons op. Hier aan tafel gaan we verder met opnieuw wielrennen. En dit keer met een wel heel bijzondere gast. Hij werd namelijk Olympisch kampioen in 1968 in Mexico op de 100 kilometer ploegen tijdrit. Dat doen ze tegenwoordig niet meer, maar hij zit hier zeer zeker aan tafel. Jan Krekels uit Sittard, hartelijk welkom. Ja, dat is volgens mij een van de mooiste prestaties die een wielrenner ooit heeft kunnen meemaken. Ja, dacht ik ook wel. Het hoogst haalbare in de sport is de Olympische Spelen, vind ik. En dan, ook voor een wielrenner? Want ik denk wel eens vaker dat de Tour voor hun belangrijker is. Ja, ik heb ook een Tour-etappe gewonnen, maar ik weet dus niet hoe het is. Ja, als je de Tour zou winnen, dat is natuurlijk ook een geweldige prestatie. Maar ja, ik vind Olympisch goud vind ik toch altijd nog apart. Ja, de 100 kilometer ploegentijdrit. Ja. Dat is volgens mij al lang niet meer in de praktijk, hè, wel? Nee, dat hebben ze opgeheven en nu zou het weer terugkomen, is er sprake van. En ja, wij hadden 102 kilometer trouwens nog. Vertel. Ja, de afstand was 102 kilometer, niet 100 kilometer, maar 102, dat kwam toevallig uit. En we hebben ook nog lang een Olympisch record gehad, dat was 49,7 kilometer per uur. Ja. En nu heb ik pas gelezen, ja, god, die mannen in Tokio die hadden 2 uur en 20 minuten erover gedaan. En wij hadden over 102 kilometer 2 uur en 7 minuten gedaan. Dus we hebben toch heel hard gereden. Ik wou net zeggen, neem ons even mee naar die tijd. Ik ben zelf wat jonger, misschien de meeste kijkers hebben u nog zien fietsen. Ja. Vertel even, we praten over 1968, Mexico. Ja, god, ik zat dus niet in de selectie, zo is het eigenlijk begonnen. En toen heb ik keihard zitten te trainen, omdat ik wist dat ik toch wel capaciteit had voor in die selectie te komen. Toen ben ik begonnen met de trainingsrit en de kampioenschappen, de clubkampioenschappen. Dat was het was in de amateurs nog, hè? Bij de amateurs, ja, 1968. Dat was de eerste wedstrijd en toen we ook meteen winnen, heb ik met 4,5 minuten voorsprong gewonnen. Dat was de Brakkenberg af en de Geulemerberg op. Dus hoef ik je niet te vertellen hoe zwaar dat was. Was ook nog heel slecht weer. Ja, zo is het eigenlijk begonnen in dat jaar. Toen won ik van de
5 klassiekers won ik er 4. Eentje werd ik tweede. Nou, toen ben ik ook nog naar de Ronde van Oostenrijk geweest. Die heb ik ook gewonnen. Ja, en toen was ik eindelijk pas geselecteerd. Die mensen van boven de Moerdijk, die zaten al in de selectie. Dus, ja, was dat zo? Dat was toch altijd een groot verschil tussen de mensen van boven en onder de rivieren? Ja, dat heb ik wel degelijk gemaakt, ja. Hoe uitte zich dat, behalve dan met selecteren? Nou, dat blijkt uit mijn prestaties. Ik moest 31 koersen in 1 jaar winnen en toen was ik pas bij de selectie. Ja. En dan zaten er bij de selectie, die hadden nog geen platte prijs gereden. Dus dat is heel simpel. Ja, maar goed, die ging dus mee naar Mexico. Ja. Wie zat er nog meer allemaal in het team? René Pijnen, Joop Zoetemelk en Fedor de Hertog. Toch niet de minsten ook, hè? Nee, dat waren alle 4 grote klasbakken. Ja. En dat ging tegen elkaar op. Dan kun je ook zo'n prestatie leveren. Dus een ploegentijdrit, het is belangrijk dat je aan elkaar gewaagd bent. En zelf ook aanvoelt hoe lang dat je op kop moet rijden en hoe hoog dat het tempo van jezelf is. Wij hadden de tactiek voor zo lang mogelijk op kop te rijden en het tempo omhoog trekken. En zo gauw als je voelde dat het tempo niet meer hoog was, moest je laten aflossen. Dan ging je van de kop af en dan kwam je achteraan sluiten. Maar bij een ploegentijd moet je natuurlijk voorzichtig zijn. Je moet niet te veel geven, want dan kun je ze ook nog eens eraf rijden. Dus je moet echt een goede dag hebben en die had ik toevallig. Ja. Hoe lagen de want binnen dat viertal? Want u kwam dus zeg maar als Zuiderling daar even tussen. Ja. Hoe ging dat? Ja, dat ging perfect. Ja, het zijn nog altijd vrienden van mij, dus het ging perfect. Dus, en nu hebben we vaker contact dus ook? Ja, we hebben wel vaker contact, ja. En hoe gaat het dan? Federer is helaas overleden. Ja. Nou, de rest gaat perfect, ja. En dus dan altijd nog de herinneringen ophalen aan... Ja, dat komt nog altijd naar boven toe, ja. Ja, maar ik zal hem heel even laten zien in de camera. Dit is hem dus. 1968. Waar bewaart u deze medaille? Ja, die heb ik ergens goed verstopt. Dat geloof ik graag. In een kluis neem ik aan met heel veel sloten erop. Ja, die zit in een kluis ergens, ja. Hoeveel Nederlanders zijn er in hemelsnaam die een gouden Olympische wielermedaille hebben? Ja, wielermedaille weet ik niet, maar er zijn 100 Nederlanders die een gouden medaille hebben gewonnen. Want we hebben pas een jubileum gehad. Dat was een 100-jarig bestaan van het NOC, Nederlands Olympisch Comité, plus het NSF. Die zitten bij elkaar gefuseerd. En toevallig zijn er ook 100 gouden medailles, maar ik weet niet hoeveel dat er zijn met de wielrennen. Ja. Dat was 68, daar werd u daar werd u Olympisch kampioen. Ja. Daarna bent u vrij snel prof geworden bij de Caballero-ploeg. Ja. En als ik dan de websites allemaal teruglees, de Wikipedia's en dergelijke van deze wereld, schrijven ze allemaal van ja, hij heeft die lijn niet echt kunnen doortrekken. Bent u het daarmee eens? Nou, ik heb toch een behoorlijke eerlijst, vind ik. Maar ja, God, als ik een betere begeleiding had gehad, dan was het misschien gelukt. Maar ja, wij moesten vroeger alles zelf doen. Ik ben het er wel mee eens, er had wat meer in gezeten. Maar ja, dat is wat ik zeg, je moet ook goed terechtkomen. Ik kwam meteen in een Nederlandse ploeg. De Caballero-ploeg? Ja, en achteraf is een Franse ploeg zoveel beter zijn geweest. Hoezo? Ja, het klimaat. Ik was echt toch gevoelig voor regen. Als ik veel in de regen koerste, ja, dan was ik gauw verkouden. Ja, en als je verkouden bent, kan je geen topprestaties leveren. En in Frankrijk reed ik altijd heel goed. En dan was het meestal goed weer. Ja. Dat had ik ook in de Tour. Voordat ik die etappe won, zei ik de dag van tevoren, morgen ga ik winnen. Dus zo sterk voelde ik me in Frankrijk, dus bij het goede weer. En daar las ik wel iets raars bij, met van u had wellicht ook wat moeite met de Franse taal en vond ook gewoon de band met Limburg was een reden om niet te ver weg te gaan. Klopt dat of is dat een beetje onzin? Nou, ik denk dat dat onzin is, ja. Ik was wel graag thuis, maar ja, voor het beroep moet je toch goed van huis af kunnen. Dus ja, daar had ik geen problemen mee, in de Tour ook niet. Dus. En de Franse taal was u gewoon goed machtig dus ook? Nee, dat kon ik niet, maar ja, onder de renners gaat dat toch wel vanzelf. En in een hotel ging dat ook wel. Het zijn meestal dezelfde termen wat je moet gebruiken. Dus. De wielersport, of in ieder geval de sporttermen zijn universeel wat dat betreft. Ja. U bent jarenlang prof geweest. Volgens mij gelijk 10 jaar in totaal. 9 jaar beroepsrenner. 9 jaar beroepsrenner geweest. Ja. Toch wat dat betreft, ja, vrij vroeg een einde aan uw carrière. Hè? Ik bedoel, er had normaal gesproken nog wel wat langer in gezeten, toch? Ja, ik ben in 1978 gestopt. Toen was toch niet zo de sociale zekerheid voor de renners. En je moest toch in verhouding veel risico's nemen.
En dan ga je toch afwegen of het... De moeite nog steeds waard is. Ja, zeker in die massaspurts, dat zie je zelf ook wel op televisie. Ja, je ziet nu in de Tour wat ze allemaal moeten doen voor van voren te blijven. Dan moet je toch altijd van alles riskeren en dan ga je afwegen. En ja, nou, toen heb ik toch besloten voor te stoppen. Omdat er eigenlijk ook geen goede ploegen meer waren. Is dat zo? Ja, 78 was niet meer veel bij de beroepsrenners. Oké. Hier in Nederland dus. Hoe kijkt u nu tegen de wielersport aan? Ik bedoel, er is natuurlijk 1001 dingen veranderd. Maar wat is voor u dat u zegt van, nou god, hadden we dat in mijn tijd maar, dan was het een stuk beter geweest? Ja, het belangrijkste vind ik het materiaal. Als ik vertel dat ik fietsen op een fiets van 11 kilogram en dan toch nog tegen de 50 aan kon fietsen. Dat hebben veel renners die kunnen dat niet. Boven de 50 fietsen, die capaciteit had ik wel. En als ik nu kijk wat ze van materiaal hebben, die fiets die weegt nu 6,8 kilogram. Dus dan hoef ik je niet te vertellen hoe ik daar tegenaan kijk. Ja. Ik zou best ook in zo'n tijdrit willen rijden met een lichte fiets. Ik kan je nog een voorbeeld noemen. Ik heb eens een keer in de Tour gereden. Toen heeft Zoetemelk gewonnen. Die pakte de gele trui en ik werd 7e op 3/10 seconden. Maar ik moest wel met een zware fiets fietsen. Dus als ik met een lichte fiets had kunnen fietsen, dan had ik misschien ook in de gele trui kunnen vertrekken. Dus zo zit het in elkaar met materiaal. En bovendien de medische begeleiding, die is nu ook veel beter. Ja, wij moesten alles zelf opknappen. Hoe kijkt u nu naar een man als Fabian Cancellara bijvoorbeeld? Is dat fenomenaal wat hij doet of zegt u van nou... Ja, ik vind het fenomenaal. En kijk, het is net wat Martin zei, de renners zijn allemaal aan elkaar gewaagd. Maar hij rijdt toch boven de 53. Ik heb gisteren zitten te kijken. Ja, die reed er 9:48, maar hij rijdt er 53. Ja, en bovendien is het ook nog eens zo, ik heb veel respect voor die man. Als je kijkt hoe hij zich presenteert en wat hij van commentaar geeft na de wedstrijden, in welke talen, een stuk of 3, 4 talen. Hij doet het echt mooi presenteren. En de voetballers, ja, bijvoorbeeld, ja, die komen helemaal niet voor de camera. Zijn ook te beroerd van een handtekening te zetten, vaak voor een klein jongetje. Ja, het aardbaarheidsgehalte van de wielrenner is 1000 keer groter dan van de gemiddelde voetballer. Ja, zonder meer prachtig, ja. Wie gaat hem winnen, de Tour? Dat is natuurlijk de meest gestelde vraag nu deze dagen. Ja, die jongens van Schlek, ja, die groeien is thuis ook. Hè. Geblesseerd. En die andere, ja, god, daar heb ik niet zo'n goed gevoel bij. Ja, ik van mij denk dat als hij niet valt, Cadel Evans toch nog een goede kanshebber is. Ja, en ik hoop dat Robert Geesink bij de eerste 5 komt en Wout Poels. Daar heb ik ook wel een goede pet van op. Ja, Wout Poels is niet geselecteerd voor het Nederlands team. Hoe vindt u dat? Ja, ik heb dat commentaar van Leo van Vliet gelezen. Ergens is het toch wel terecht. Wout heeft het laten afweten in de eendagswedstrijden. Ja, dan moet je er toch zijn. Ik ben zelf op een Nederlands kampioenschap geweest. Ja, toen de finale begon, toen zat Wout achter en was Wout gelost en Rob Ruig ook. Ja, dus. En er was toch die Niki Terpstra, die heeft toch getoond dat hij tegen 15 of 18 mensen van de Rabobank kan fietsen. En ja, dat wil toch zeggen dat die jongen goed is en ervoor leeft. Ja. En het parcours was toch goed voor Wout. Het was heel moeilijk, ja. Maar ja, het heeft natuurlijk ook met temperatuur te maken, was beestenweer. Misschien kan Wout er niet goed tegen. Nou, het is afhankelijk van veel factoren. Zit u zelf nog vaak op de fiets? Ja, ik ben gestopt met het bedrijf. Ik fiets nu gemiddeld 3 keer per week. En dan probeer ik per keer 3 uur te fietsen. En dan vaak in het zonnige zuiden, waar Martin woont. Door zijn achtertuin, denk ik. Die mooie streek, ja, die zoek ik dan ook wel op. En ja, dan voel ik me net zoals hem ook, in de natuur. Ja, daar kan ik van genieten, dat is prachtig. Ja, straks het WK dus in Valkenburg. Wie tipt u daarvoor? Ja, dit is natuurlijk een eendagskoers. En ik denk dat Philippe Gilbert een goede kanshebber is. Die rijdt voor eigen publiek, het parcours ligt hem wel. Maar ja, je hebt toch veel kanshebbers. Ze zijn allemaal aan elkaar gewaagd. Je weet het maar nooit. We gaan het zeer zeker volgen. Ja. Mag ik u hartelijk danken. Ik geef u deze snel terug, dat hij niet kwijt kan komen. Ja.
Dank u wel. Want die gaat terug de kluis in, neem ik aan. Ja. Wielrennen, dus hoe is het met uw voetbalkwaliteiten? Is dat nog een beetje... Ja, ik heb vroeger gevoetbald, maar dat heb ik toch al lang niet meer gedaan. Toch maar voor wielrennen gekozen? Dus ik moet nog een voetbaltest doen. Oké, nou dan gaan we dat daar even daarachter doen bij het grote scorebord. Het kickstartspel doen we straks met onder andere Martin Eurlings, Jan Krekels en natuurlijk ook met de mannen van Helemaal Hollands. Dat allemaal straks na de reclame, dan zijn we bij je terug. Graag dus tot zometeen. Partner van Toes in Limburg is Roompot Vakanties.